Leden van het bataljon Zeeland in 1945. Het zijn grotendeels jonge mannen die zich na de bevrijding van Zeeland als vrijwilliger hebben aangemeld om mee te helpen een eind aan de oorlog te maken in de rest van Nederland. In Frankrijk hebben ze van de Engelse instructeurs een spoedopleiding gekregen die op 5 mei 1945 is afgelopen. Vechten tegen de Duitsers was niet meer nodig. Ze krijgen gedurende enkele maanden bewakingstaken en worden door de Nederlandse regering in oktober naar Indonesië gestuurd. Dat land is dan een kolonie van Nederland en na de capitulatie van de Japanners weerklinkt daar de roep om zelfstandigheid. De regering beschouwt de aanhangers van die gedachte als opstandelingen. De soldaten krijgen de opdracht deze rebellen aan te pakken en orde op zaken te stellen. 19 januari 1947. Beelden van de Zeeuwse jongens op het Indonesische eiland Sumatra. Het is hun overste van Oort die de camera hanteert. Een strategische plek, een brug over een sluis. In de buurt schijnen er nogal wat aanhangers van de Republiek te zitten en daarom moet deze streek gezuiverd worden. De brug is in Nederlandse handen en om te voorkomen dat dat verandert, trekken deze troepen de omgeving in om de zogenaamde opstandelingen uit te schakelen. De dorpen, de kampongs worden uitgekampt. Verdachten worden opgepakt. Als hun komst door vijandelijk vuur wordt beantwoord, brengen de Nederlandse soldaten hun geschut in stelling. Ze zullen de vermeende vijand blijven bestoken tot zij het vuren hebben gestaakt. In deze periode ervaren de Nederlandse soldaten dat ze al lang niet meer bezig zijn met het orde op zaken stellen. Nee, het is oorlog. Ze hebben te maken met een vijand die zich steeds beter weet te bewapenen en die steeds fellere tegenstand biedt. In de strijd gaat menig dorp in vlammen op. Sinds het begin van hun acties raken de Nederlanders ook steeds beter toegerust. Een Pijpercup volgt de verplaatsingen van de tegenstander. Het einde van deze zuiveringsactie. Links op het voertuig het wapen van Zeeland. Deze jongens van het Zeeuws bataljon keren terug naar hun bivak. Ze tronen hun oorlogsbuit mee. Een bus, veroverd op de vijand. Ook hebben ze deze mooie Studebakerbuit gemaakt. Padang, de stad waar het Zeeuws bataljon is gelegerd. Het is 13 februari 1947 en het bataljon viert haar tweede verjaardag. In militaire kringen is het gebruikelijk dat er bij feesten wordt geparadeerd. Als er geen contact met de vijand is, nemen ze de tijd om te trainen. Bij de stad Padang hebben ze een vliegveld. Zomer 1947. Voornaam bezoek uit Nederland. Generaal Kruls, de hoogste militaire baas uit Nederland. In korte broek inspecteert hij de troepen. Hij is gekomen om de soldaten een hart onder de riem te steken. De Nederlanders hadden trouwens meerdere vliegvelden in gebruik. Tussendoor maken we even gebruik van de beelden van de uit Zierikzee afkomstige Kees Koopman. Hij is dienstplichtig militair bij de huzaren van Boreel en eveneens uitgezonden naar Indonesië. Hij toont ons gevechtsvliegtuigen die de Nederlanders inzetten in hun strijd tegen de Republikeinen. Aan andere beelden van zijn hand kunnen we zien dat het echt oorlog betreft. Een voorraad rollend materieel staat hier opgesteld en de bemanning maakt zich klaar voor een actie. We kunnen zien dat de actie vooraf wordt gegaan door een briefing. De soldaten worden geïnformeerd over de laatste stand van zaken en exacte plannen. We weten niet waar deze beelden precies zijn opgenomen, maar ze vormen in ieder geval een interessante aanvulling op de beelden van overste van Oort. Op weg voor een patrouille. Hier zien we het werk van hun vermeende vijanden. In het wegdek hebben zij grote gaten gegraven, waarin ze soms op de bodem explosieven hebben geplaatst.
De huzaren van Boreel wordt op deze manier de doorgang flink moeilijk gemaakt. Ze moeten gelijktijdig op hun hoede zijn voor hinderlagen vanuit de bush. In dit geval komen er alleen maar nieuwsgierige dorpsbewoners kijken. Meer beelden van het zoeken naar zogenaamde opstandelingen. Onderweg wordt een passagierstrein tot stoppen gedwongen. Alle reizigers en hun bagage worden grondig onderzocht. Het is oorlog, de restanten van een beschoten en afgebrande kampong. Uiteraard kostte deze strijd mensenlevens. De Nederlandse gesneuvelde soldaten worden in Indonesië begraven. Als in 1949 de strijd wordt gestaakt en als Indonesië officieel een republiek wordt en als Nederland zijn troepen terugtrekt, vallen er ruim 5000 gesneuvelde Nederlandse militairen te betreuren. Het aantal doden aan de Indonesische kant wordt geschat op 40.000. Van het bataljon Zeeland komen er 20 soldaten om het leven. Terug naar het filmwerk van overste Van Oort van het Zeelandbataljon. Bij het strand van Padang filmt hij zijn chauffeur. Het is Kees Huiszoon uit Middelburg. In januari 1948. Emmahaven. Voor de mannen van het Zeelandbataljon zit hun tijd in Indië erop. Piet Geldof uit Middelburg pakt zijn plunjezak. Van rechts komt Kees Bonen uit Wolfhartsdijk. Vanaf dit eiland Sumatra gaan de mannen van het bataljon Zeeland eerst naar Java, om vanuit Batavië te vertrekken naar Nederland. Een van de vele Nederlandse schepen die is ingezet voor het troepenvervoer van en naar het toenmalige Nederlands-Indië. Op de kade een radiowagen waarvan de bemanning een reportage heeft gemaakt over het vertrek van de Zeeuwen. Afscheid van de achterblijvers, kolonel Sluiters en zijn vrouw. In Batavia, het huidige Jakarta, worden ze in vrachtwagens geladen en naar een tijdelijk onderkomen vervoerd. Na een verblijf van 2 weken hier vertrekken ze op 16 januari 1948 naar Nederland. Ze doen dat met het schip de Johan van Oldenbarneveld. Op de Middellandse Zee passeren ze een schip vol verse troepen op weg naar Indonesië. 10 februari, IJmuiden. Veel familieleden staan ter verwelkoming bij de sluizen. In de sluis komt prins Bernhard en commissaris van de Koningin de Kazenbrood aan boord. De volgende dag gaan ze in Amsterdam van boord. Overal in Zeeland zullen ter verwelkoming de vlaggen wapperen. Vlaggen voor de Zeeuwse jongens, die een ervaring hebben opgedaan die een leven lang mee zal gaan.